eerste openbare repetitie van de kinderkoor Mignon. Wat maakt een kinderkoor een kinderkoor? De kinderen die erin meezingen natuurlijk, het repertoire dat ze graag zingen. We hebben gekozen voor een Nederlands repertoire omdat er ook een paar heel kleine kinderen bij zijn. Wat vindt u speciaal om het dirigeren aan een kinderkoor? Het werken met kinderen is gewoon heel erg leuk, omdat ze zo spontaan zijn en enorm goed hun teksten kunnen onthouden. En omdat ze ook makkelijk in beweging te zetten zijn. Dus ze vinden het heel leuk om te zingen en te bewegen. Hoe lang duren de repetities? De repetities duren een uur tot anderhalf uur. En als we iets verder zijn met de repetities, gaan ze het laatste half uur samen met Mignon repeteren aan een gedeelte uit de Faust. Wat zou u aanraden aan de kinderen die nu twijfelen om bij een koor te gaan? Meteen hier naartoe komen en meezingen. Ik ben Veet Schaefer en ik kom uit Geleen. En ik zit in het zangkoor. Het leek me leuk om met kleinere kinderen te zingen, omdat het, ja, wat je plezier doe je dat. Oefen je ook veel daarvoor? Ja, zo af en toe onder de douche. En heb je er zin in om dadelijk naar hetgeen toe te werken waar jullie nu voor aan het oefenen zijn? Ja, zeker, want daar zijn we aan het oefenen. En dan is het leuk om het aan iedereen te laten zien wat je hebt geoefend. En wat zou je kinderen die twijfelen willen zeggen van als ze willen gaan zingen en ze denken van ja, ik durf niet zo goed? Ja, je moet zeker komen zingen, want daardoor krijg je ook zelfvertrouwen. En dan durf je ook meer, omdat je voor een grote groep gaat zingen en je bent gewoon samen, dus iedereen is gewoon het zingen. Jullie heten de Minions? Ja, we zijn allemaal klein. Een hele grote groep en dat zijn de Minions ook. Ik ben Sterre Schaefer. Ik ben 11 jaar en ik woon niet hier in Nederland. Ik woon in België, maar ik ben wel hier in Nederland. In België en dan kom je helemaal in Geleen oefenen om te zingen. Dan moet je zingen toch wel heel leuk vinden. Ja, ik ben ook overgehaald van mijn opa om mee te gaan. Die zit in het mannenkoor Mignon. En ja, ik vind dat natuurlijk best wel leuk. Ik oefen met één vriendin, want ik zit ook nog in België in een koor. En daar is het ook heel leuk. Zingen jullie dan andere dingen in België dan in Nederland? Of komt dat een beetje overeen met elkaar? Want dan moet je toch wel heel veel tekst onthouden. Dus het komt niet met elkaar overeen om hier, omdat daar zijn het alleen maar voor oudere mensen, dus ja, oudere kinderen. En dan zingen we Engels en hier Nederlandstalig, dus daarom dat hier kleinere kinderen zijn. Wil jij ook nog wat zeggen tegen kinderen die twijfelen om te gaan zingen? Ik wil zeggen dat ze het zeker moeten doen, want het is gewoon heel leuk om te zingen.